Bent u blij met Amstelveen? Ja, ik woon er al dik 40 jaar. Dus ik weet niet beter. Waar wordt u dan zo blij van? Ja, alles. Je hebt alles dicht bij de hand. Dus het is wel enorm. Ja. Dus. En als u iets zou willen kunnen veranderen in Amstelveen, wat zou u dan willen veranderen? Nou, eigenlijk niet eens zo gek veel, ja. Misschien wat winkels dichterbij. Want wij zitten ze wat aan de Kalfjeslaan en dan is het natuurlijk wel of naar het plein 60 of naar buiten Veldert. Ja. Want we hebben daar op de Amsterdamse weg praktisch geen winkels. Nee. Ja, hele dure zaken. Meubelzaken. Maar geen supermarkten of... Nee, we moeten dus naar Albert Heijn op de Bourgondische Laan. Maar aan de weg hebben we helemaal niets zitten wat supermarkt betreft. Op het gedeelte tussen het leger, of tenminste tussen in Kassenbank en Kalfjeslaan, zeg maar. Ja. Daar zit eigenlijk niks. Bent u blij met Amstelveen? Ja, wie niet? Waarom niet? Ja, ik ben blij met Amstelveen. Mooie gemeente. Ja, schone gemeente, mooi winkelcentra. Dus, ja. Bent u hier zelf geboren of woont u hier? Nee, ik woon zelf in Nieuw-West, in Sloten. In Nieuw-Sloten, in de nieuwbouw. Bent u blij met Amstelveen? Op onderdelen. Niet met alles, maar met de meeste dingen wel, ja. En waar word je dan niet blij van? Het vuilophaalbeleid in de Randwijk. Ik vind dat de vuilnisbak vaker moet worden opgehaald. Want ik vind dat die vies wordt en stinkt en dat er ook te weinig ruimte in is. Maar ik vind het, ik woon zelf echt in Randwijk. Dat vind ik een hele mooie buurt. Ik vind het ook gezellig. Het is vlak bij de stad. Dus al met al ben ik best blij, ja. Ik ben heel blij met de Indonesiër ook. Die vind ik echt geweldig, ja. Hoe lang woont u hier al? Ik kom uit Amsterdam. Dat is natuurlijk ook heel leuk, nog leuker. Ik ben denk ik iets van 13 jaar geleden verhuisd. En waar bent u hierheen verhuisd? Nou, eigenlijk omdat ik een hele oude hond had die geen trappen meer op kon. En in Amsterdam was geen bovenwoning meer te vinden. Ik vond het eerst ook heel erg dat we hierheen verhuisden. Ik had toen net een baby en het was winter. En die takken van het Amsterdamse bos, donker, somber. Maar ik ben het heel erg gaan waarderen. Het is natuurlijk heel fijn met kinderen. Alles is dichtbij. Mijn zoontjes voetballen bij Martinez. Ze hebben school om de hoek. Leuk school. Dus ja. U blijft hier wel je hele leven wonen, denkt u? Dat denk ik niet. Dat hoop ik ook niet. Maar voor deze tijd, voor een leven met kinderen, is het ideaal. Ja. Bent u blij met Amstelveen? Ben ik blij met Amstelveen? Nou, ik werk hier alleen maar. Maar het is echt een gezellige straat. Leuk restaurantje daar, een leuk cafeetje, lekker eten. Ja, gezellig. Nooit aan gedacht om hier te komen wonen? Nee, ik woon in het centrum van Amsterdam. Dat vind ik toch wel erg fijn. Maar ik zit hier elke dag en dan lekker langs het bos. Dat is wel mooi van Amstelveen. Wat vind je nou de mooiste plek in Amstelveen? Zo bekend ben ik hier ook weer niet. Ik vind de Lidl heel fijn. Doe ik goedkope boodschappen. Oké, dank u wel. Alsjeblieft. Bent u blij met Amstelveen? Of ik wat? Blij ben met Amstelveen. Of ik blij ben in Amstelveen? Met Amstelveen. Met Amstelveen. Niet zo erg. Nee, waarom niet? Nou, ja, ik vind het een tamelijk eentonige plaats. Want ik kom uit Amsterdam. Dat leeft daar veel meer dan hier in Amstelveen. En hoe zou je dat dan willen veranderen? Nou ja, daar heb ik geen idee over. Nee, wat moet er nou? Nee, ik bedoel, die... en het is ook een hele liberale plaats, hè? Burgemeester, dat als je over openbaar vervoer praat, dan wordt een belangrijke lijn opgeheven. 166, je kan niet meer op station Zuid komen. Dan moet ik eerst naar het busstation. En de bus die ik dan moet hebben, is net 2 minuten voor die tijd weggegaan. Dus dat het bevalt me helemaal niet. Maar ik heb hier wel een mooie flat. En vlakbij een paar mooie parkjes. En dat is fantastisch. Dus daar word je wel blij van? Ja, ja, daar word ik blij van, ja. Ja, al die bloemenpracht. En dat verandert ook, hè. Van, eerst in april, of maart soms al. En dan nu weer wat anders. Dus dat is geweldig. Oké, dank u wel. Ja. Bent u blij met Amstelveen? Ja, natuurlijk. Ja? Ja, ik woon hier al 30 jaar. Dus het is buitengewoon plezierig wonen. Je woont overal dichtbij, bij de stad, Amsterdam. Het openbaar vervoer is perfect. Ik vraag me wel eens af, bij sommige projecten van de gemeente,
waar ze daar het geld vandaan halen, zeg maar. Mm-hmm. Ja, dus in deze tijd van bezuiniging worden er projecten uitgevoerd waarvan ik denk van, goh. Hoe kom je aan het geld? Hoe kom je aan het geld, ja. Ja. Nou ja, goed. Dat is het wel zo'n beetje. Hi. Goedemorgen. Bent u blij met Amstelveen? Oh, geweldig. Ja? En wordt u dan zo blij van? Ja, ik ben geboren Amstelveener. Nieuw-Amstel, hè. Ja, ik heb hier altijd gewoond en gewerkt. Dus, en ik woon in een mooie, rustige omgeving. Dus wat wil ik nog meer? Toch? Is er dan niet iets wat u wil veranderen aan Amstelveen? Wat wil ik veranderen in Amstelveen? Nou, het centrum misschien. Ja, wat zou je dan willen veranderen? Nou, een beetje saai. Kijk, als wij de boodschappen gaan doen, gaan we toch meestal ergens anders heen. Maar dan, ja, het komt er wel op pijn natuurlijk, maar niet zo vaak. Maar bedoelt u dan bijvoorbeeld meer groen of meer terrasjes? Of? Nou, misschien meer soorten winkels. Mm-hmm. Meer verscheidenheid. Dat is, ja, vind ik wel belangrijk eigenlijk. Ja. Maar voor de rest, ja, bevalt me uitstekend verder. Wat vindt u nou de mooiste plek in Amstelveen? De mooiste plek waar ik woon. Ja, waar is dat? De Kringloop. En wat vindt u er dan zo mooi aan? Heerlijk rustig. Echt, het is echt groen. Vlakbij Groenhof. Dus ik heb alles wat ik hebben wil daar. Bent u blij met Amstelveen? Ja. Ja. Daar ben ik echt. Want ik ben een echte oude Amstelveener. Ja, waarom bent u erheen verhuisd? Ik ben hier geboren in Amstelveen. En altijd blijven wonen? 84 jaar woon ik hier al. Zo, dat is heel lang. Ja. En waar word je dan zo blij van in Amstelveen? Nou ja, blij van. Ik bedoel, het is nog... Het wordt wel een beetje vol, hoor. Want vroeger was het natuurlijk allemaal agrarisch. Veel weilanden er vroeger. Veel weilanden. Ja, ik ben zelf een boerendochter. Dus zodoende. En wat zou je dan willen veranderen in Amstelveen, als dat kon? Nou, als het wat kon, een beetje ruimer, hè. Toch meer groen en minder, ja, huizen of zo. Maar ja, goed, het is maar eenmaal zo, hè. Dat verander je niks aan. Oké, dank u wel. Ja. Bent u blij met Amstelveen? Ja, ik ben hier geboren en getogen, dus ik ben al op zich blij met Amstelveen. U zou uw hele leven hier willen wonen? Ja, eigenlijk wel. Ja. Waar word je dan het allerblijst van in Amstelveen? Nou, de rust. Ik heb een heel klein tijdje in Amsterdam gewoond. En dat is vond ik gewoon te druk. Ik woon ook hier alweer in Amstelveen en dan is gewoon, ja, gewoon leuk. De rust, zeg maar, die je hebt, is gewoon erg leuk. En voor mij erg fijn. En wat zou je dan willen veranderen in Amstelveen? Ja, dat is een goede vraag. Wat zou ik willen veranderen? Ja, eigenlijk even zo gauw geen idee van. Maar... Niks waar u aan ergert of zo? Ja, soms de, in het centrum, vooral als ik daar kom met de auto, dan is het natuurlijk altijd druk. Maar ja, meer dingen voor de jeugd, meer voor de kinderen. Dat is het, eigenlijk een beetje het enige. Dus bijvoorbeeld meer speelplaatsen of meer uitgaansgelegenheid? Precies, ja. Dat er toch wat meer reuring komt in Amstelveen. Niet al te veel natuurlijk, maar... Nee. En wat vindt u nou de mooiste plek in Amstelveen? Het Amsterdamse bos, hierachter. Komt u daar vaak? Ik wandel daar geregeld. En dat is wel erg fijn. Als het mooi weer is, dan is dat gewoon heerlijk wandelen. Oké, dank u wel. Oké.